Verbazing over mislukte burgemeestersprocedure in Capelle. Het is dinsdag 7 januari. Dit is Zeeland Nu. Oud-Europarlementariër niet eens uitgenodigd. Man uit Axel terecht veroordeeld tot 24 jaar. En mosselen redders van de Oosterschelde. Dag dames en heren. De burgemeesterscrisis in Capelle neemt een opmerkelijke wending nu een van de kandidaten uit de school klapt. Lucas Hartong zat jaren voor de PVV in het Europese parlement, maar werd na 2 sollicitatiebrieven niet eens uitgenodigd voor een kennismakingsgesprek, vertelt hij. Na 2 rondes en bijna 40 kandidaten heeft de kleine gemeente nog steeds geen nieuwe burgemeester, tot ongenoegen van de inwoners. Ja, onbegrijpelijk. Vind ik echt onbegrijpelijk. Dat is niet best natuurlijk. Nee. Hoe kan het, hè? 39 kandidaten, geen enkele geschikt voor Capelle. Ja, dat lijkt me gewoon heel sterk. Dan vraag ik me af, word je dan wel op kwaliteit gekozen en op de inhoud en wat je uiteindelijk voor je burgerbevolking kan betekenen? Of spelen er hele andere componenten een rol? En ik neig te denken naar het laatste. Wat is er aan de hand in Capelle? Bijna 40 kandidaten, maar geen nieuwe burgemeester. De raadsleden die in de vertrouwenscommissie zitten, laten er weinig over los. Ja, dat dat heel vervelend is en dat dat heel naar is, ja, daar kunnen we denk ik allemaal over eens zijn. En het is makkelijk om dingen te roepen als je er niet bij betrokken bent. En het is lastig dat je daar niet op kan reageren als je er wel bij betrokken bent. Lucas Hartong wil er wel over praten. De oud-PVV-Europarlementariër heeft 2 keer gesolliciteerd en is 2 keer niet uitgenodigd. Niet eens voor een kennismakingsgesprek met Han Polman. De commissaris van de Koning maakt, net zoals elders, de eerste selectie in de brieven. Dat vind ik ontzettend vreemd. Ik heb hele prettige gesprekken met commissarissen gehad waar ook best wel moeilijke vragen aan bod komen. Je moet er tenslotte achter zien te komen of zo'n kandidaat geschikt is voor zo'n burgemeesterspost. Maar dat het hier gewoon niet eens gebeurt, ja, dat is verbijsterend gewoon. Uiteindelijk stelde Polman een lijst met enkele namen samen. Die kandidaten zijn afgewezen door de vertrouwenscommissie hier in Capelle. Maar het gekke is dat ze niet alleen die kandidaten van de commissaris hebben afgewezen, maar ook niet over zijn gegaan tot het uitnodigen van de andere kandidaten. En dat zou ik toch gedaan hebben als vertrouwenscommissie. Lijkt me heel voor de hand liggend. De meeste politici van Capelle benadrukken dat er geen sprake is van een crisis. Bleek op de nieuwjaarsreceptie vorige week. Alles draait wel door. Als er crisis is, dan liggen er dingen op zijn gat of dan is er overal ruzie of er gaan dingen fout. Nou, dat is absoluut niet aan de orde. De gemeente wordt bestuurd en ja, dat gaat ook gewoon door. Per 1 maart vertrekt de huidige interim-burgemeester Huub Hieltjes naar Duiven. Er wordt nu druk gezocht naar een tijdelijke burgemeester. Denkt u dat u hier ooit nog eens binnenkomt als burgemeester? Zeg nooit nooit. Misschien een gratis ijsje bij het diner. In ieder geval is er nog de nieuwe kinderburgemeester, Stijn. En de provincie zegt in een reactie dat de vertrouwenscommissie goed op de hoogte is wie heeft gesolliciteerd en dat politieke voorkeur niet relevant is. Een 38-jarige man uit Axel is terecht veroordeeld tot 24 jaar cel voor de moord op de bejaarde John Smit, ook uit Axel. Tot dat oordeel kwam de Hoge Raad vandaag. De Axelaar is samen met een andere man veroordeeld voor de moord, maar zijn advocaat wil de zaak overdoen. De andere man zou in de gevangenis tegenover geestelijken hebben verklaard dat hij de moord alleen heeft gepleegd en dat de Axelaar op dat punt dus vrijuit gaat. Maar de Hoge Raad stelt dat geestelijken een vertrouwensfunctie hebben en niet verplicht kunnen worden te getuigen. De zaak John Smit werkte veel beroering. Hij overleed in 2012 als gevolg van zware mishandelingen nadat hij zijn hond uitliet in een park. Een 23-jarige man die wordt verdacht van betrokkenheid bij de overval op festival Grieps in Grijpskerken heeft tienduizenden euro's uitgegeven na het misdrijf. Tijdens een zitting vandaag in de rechtbank werd het opvallende uitgavenpatroon van de verdachte besproken. De man zou 50.000 euro hebben gehad. De verdachte kocht schoenen, hij sliep 2 weken in het Hilton Hotel in Amsterdam en ging op vakantie naar Spanje. De rechtbank vindt dat er voldoende redenen zijn waarom de man in voorarrest moet blijven. In totaal zijn er nu 12 verdachten in de zaak. Ik ben het Scots, maar ook kotsbeu hier. Het is altijd hetzelfde en het houdt niet op. De omleiding voor de afgesloten Westkade in Sasvagent zorgt voor gevaarlijke verkeerssituaties, zeggen inwoners. De omleidingsweg is te smal voor auto's om elkaar te passeren, met alle gevolgen van dien.
Ik denk dat er hier op die manier al een paar honderd spiegels kapot gereden zijn. Banden kapot gereden zijn van mensen die net naast die weg schieten. En dan heb je op de zijkant van uw band heb je natuurlijk een snede of het een of het ander. En daarnaast zitten weer berm vol met gaten. Maar dat probeerde de gemeente Assenede vandaag te verhelpen. Waar kan ik nog personeel vinden? Zeeuwse ondernemers kunnen voortaan terecht bij het maandelijkse inloopspreekuur van uitkeringsinstantie UWV in Vlissingen. Die heeft best nog wat mensen in de bakken zitten. Er zijn nog genoeg Zeeuwen op zoek naar een baan. Wat we alleen wel merken is dat qua opleiding en ervaring niet altijd de juiste match gemaakt kan worden. Dus een werkgever zal veel meer moeten kijken naar competenties. Deze ondernemer is dringend op zoek naar technisch personeel en heeft hulp gevonden bij het UWV. Er zijn toch nog genoeg mensen die toch ook wel misschien willen veranderen van werk. Maar ja, dat ga je niet met een groot bord op de gevel zetten. Het inloopspreekuur is een proef voor een aantal maanden. Alleen vanmiddag waren ze gratis af te halen, deze verkleurde bloemkolen bij een boerderij in Wolfertsdijk. De boer kreeg ze van een collega die ze niet meer kon verkopen. Ze zijn nog wel goed van smaak, alleen van kleur zijn ze niet meer zoals horen te wezen. En dan krijgen ze tegenwoordig niet meer verkocht. Als je ze niet verkoopt, wat doe je er dan mee? Nou, dan worden ze meestal ondergeploegd en dat vonden wij eigenlijk zonde. Hoeveel bloemkolen heeft u nou gepakt? 4. 4. En wat gaat u ermee doen? De buurt, er wonen nog een paar oude mensen, daar ga ik ze gelukkig mee maken. Ze zijn niet echt wit. Vindt u dat erg? Nee. Snijden we eraf, hè. Nee, hij is niet wit, maar ja, je kan de buitenkant er een beetje afhalen en daaronder is hij wit genoeg. En zonde om weg te gooien. Feesten organiseren zoals we die niet kennen in Zeeland. Dat is het doel van evenementenbureau Festive Events uit Goest. Het bedrijf begon 4 jaar geleden met hip-hopfeestjes in een discotheek, maar heeft zijn vleugels nu uitgeslagen. Ik denk als we hier gewoon nog 2 doen hierachter en dan misschien daar ook nog wel hoor. 2, dan ben je gewoon klaar. Dan heb je hier wel genoeg ruimte. Ik moet zeggen dat het in de loop der jaren wel uitgegroeid is tot echt een uitgaansavond, ook wel voor een bepaalde doelgroep. Maar de origine ligt bij het netwerken. Thank Goes It's Friday. In de Grote Kerk in Goes is een van de feesten van organisatiebureau Festive Events. We zijn de afgelopen jaren best wel flink gegroeid. We hebben Kingstijd wat we jaarlijks terug laten komen op de Grote Markt in Goes. We hebben een Summerfestival Tour wat plaatsvindt in Goes, Goes, Terneuzen en Vlissingen. En voor de rest zijn we gewoon heel erg veel bezig met nieuwe evenementen ontwikkelen en vooral verbeteren. Want er is gewoon nog veel ruimte en er valt zeker nog veel te halen hier in Zeeland. Dat is een van de doelen van het bedrijf. Onderscheidende feesten organiseren die je niet vaak ziet in Zeeland. Kijk, er is natuurlijk nu qua uitgaan is er heel weinig te doen in Zeeland. Discotheken gaan failliet of gaan dicht, omdat er gewoon te weinig animo voor is. En daarnaast verandert het uitgaansklimaat ook heel erg. Dat hebben wij gemerkt. Al onze events die wij doen, ja, die slaan gewoon super goed aan. Vorige week in de Zeelandhallen 2000 man. En nu vanavond ook weer uitverkocht, 1200 personen. Dus we merken wel dat het gewoon echt werkt wat we doen. Je merkt gewoon dat Zeeland een beetje aan het vergrijzen is. Veel jongeren vertrekken naar de Randstad omdat de Randstad hipper is. Wij willen gewoon een steentje bijdragen door hippe evenementen of hippe activiteiten te organiseren en de Zeeuwen gewoon hier te houden. Festive Events wil feesten houden op bijzondere locaties in de provincie. Maar dat valt niet altijd mee. Locaties zoals de Grote Kerk in Goes of het Abdijplein in Middelburg liggen niet voor het oprapen. En als ze er al zijn, mag je er niet altijd grote feesten organiseren. Je hebt gewoon heel erg weinig goede evenementenlocaties. En wij moeten gewoon steeds met partijen in gesprek om te kijken of we evenementen kunnen organiseren. En dat is wel lastig. Er zijn evenementenlocaties, maar het zijn er niet heel veel. Het bedrijf organiseerde dit jaar meer dan 30 evenementen binnen en buiten Zeeland en heeft grote plannen voor de toekomst. Vooral uitbouwen wat we nu aan het doen zijn. Dus dat betekent de Zeelandhallen niet voor 2000 man, maar voor 5000 man. Summerfestival in Goes niet voor 2000 man, maar ook voor 10.000 man. En zo willen wij wel gaan groeien de komende jaren. De natuur in de Oosterschelde kan profiteren van de kweek van mosselen op zandbanken. De mosselen kunnen zandhonger tegengaan en ook komen er veel meer vogels op af. Dat blijkt uit een onderzoek van de HZ University of Applied Sciences. De lijnen die hier te zien zijn hekjes. En die hekjes zijn heel belangrijk voor de natuur in de Oosterschelde. Ze gaan zandhonger tegen en zijn goed voor de natuur. Ze trekken bijvoorbeeld meer vogels aan. Dat blijkt uit een onderzoek dat gedaan is door de HZ. Nou, dit zijn de slikken van Vianen. Hier hebben we 4 jaar onderzoek gedaan.
Je hebt 35.000 kilo mosselen neergelegd en gekeken hoe we die het best hier vast zouden kunnen houden. En hoe we een heel mosselbank zouden kunnen aanleggen. Hier op de slikken van Vianen bij Ouwerkerk is dus 4 jaar lang onderzoek gedaan naar de meerwaarde van mosselen op droogliggende zandbanken. En een van de experimenten die gedaan is om te kijken of hekjes zouden helpen bij het tegenhouden van het wegspoelen van de mosselen. Die hekjes hebben we achter elkaar neergezet. Daartussen hebben we de mosselen gezaaid. En die mosselen die spoelen dan tegen die hekjes aan en daar kunnen ze zich eigenlijk vestigen. Dus we voorkomen dat die mosselen hoppakee wegspoelen en we geven ze een substraat waarop ze zich kunnen vestigen. Bij het onderzoek waren verschillende partijen betrokken, zoals Rijkswaterstaat, natuurmonumenten en mosselbedrijven. Er werd naar 3 onderwerpen gekeken: biodiversiteit, kustbescherming en de commerciële visserij. Het aantal vogels nam in ieder geval flink toe door de mosselbanken. Mosselen zijn een heel belangrijke voedselbron voor vogels, waaronder de schoolekster. En tussen die mosselen zitten heel veel verschillende kleine beestjes, wat ook weer interessant is voor verschillende vogelsoorten. Voor het vasthouden van het zand hebben we hier met de drone overheen gevlogen onder andere. En gekeken naar de sedimentatie en erosie. En daar zagen we dat de mosselen inderdaad dus het zand beter vasthouden. Dus we gaan dan eigenlijk de erosie tegen. We kijken nu uit op de Oosterschelde. Het ziet er van een afstandje heel erg mooi uit en dat is het ook. Maar op een aantal onderdelen gaat het gewoon niet goed met de Oosterschelde. En als we dat weer een klein stukje kunnen verbeteren, misschien nu door middel aanleg van die schelpdiebanken, is het gewoon heel erg goed voor de natuur. Vooral het tegengaan van de bodemerosie is belangrijk. In de Oosterschelde verdwijnen steeds meer zandbanken. Daarom is bijvoorbeeld de Roggeplaat ten zuiden van Burgsluis onlangs nog opgespoten. In de Oosterschelde hebben we een probleem dat heet zandhonger. En daardoor verdwijnen de zandplaten steeds een beetje meer. En met behulp van onder andere dit soort gebruik van de natuur zouden we kunnen helpen om dat tegen te gaan. Het onderzoek naar meerwaarde met mosselen wordt volgende week officieel gepresenteerd. Een bewolkte dag was het vandaag met af en toe zon en met 9 graden was het ook niet koud. Vannacht begint het te regenen en ook de komende dagen is het regenachtig. De temperatuur die klimt wel iets omhoog. En zometeen ons programma JESK, Zeeuwse jongeren op zoek naar nieuwe energiebronnen. Wij lopen hier om de Grevelingendam door en straks komt het water hier met enorme kracht ingestroomd, 6 meter per seconde. Daarmee produceren wij net zoveel energie als met 1 grote windmolen. En na JESK nog het uitgebreide weerbericht van Jules Gerdaert. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne dinsdagavond en tot morgen.